Hafmans BV is marktleider als het gaat om CO2-oplossingen voor de klant. En met CO2-oplossingen moet je vooral denken aan de bubbeltjes in het bier, die toch de smaak toevoegen. En ook een hele belangrijke, wat wij noemen, vijfde ingrediënt voor bier zijn. In deze productportfolio maken wij kwaliteitscontroleapparatuur voor andere bierbrouwerijen. We maken CO2-terugwinningsinstallatie, dus we winnen het CO2 terug wat we als bubbeltjes in het bier terug gaan doen. En dan hebben we ook duurzame oplossingen voor klanten, waarbij we biogasinstallaties aanbieden om ook daar weer een duurzame oplossingen voor klanten aan te kunnen bieden. We zijn absoluut een wereldwijde speler in de markt. Meestal denken we aan export naar Duitsland, misschien naar Amerika. Maar we leveren ook naar bijvoorbeeld Mexico, we leveren naar Cambodja, we leveren naar Vietnam. De installatie die achter ons staat is een heel duidelijk voorbeeld. Die gaat naar Afrika, Zambia. Dus als je kijkt naar Hafmans BV kunnen we echt zeggen we leveren in 150 landen. Dus een echte wereldwijde speler. Als je hier in de buurt kijkt moet je denken aan Hertog Jan in Arsen. Maar we hebben ook Uttinger, Gulpener brouwerij. We zitten niet alleen in de bierindustrie, we zitten ook in de biogas. In biogas zetten we in onze installaties afval om in groen CO2 en in groen gas. Nou, we hebben zeker toekomstdromen. We willen natuurlijk het productportfolio zoals we het nu voeren uitbreiden. We willen in nog meer industrieën en in landen gaan exporteren. Tevens is een hele grote belangrijke tak van ons is service die we leveren aan klanten. En dat zal voor ons een groeipijler zijn voor de komende jaren.